Na zo'n mooie warme dag. Je hoeft niet naar het buitenland, hè? Nee, ik kan gewoon in Nederland blijven. Gewoon in Breda blijven. En iedereen moet eigenlijk naar Breda komen. Dat is de mooiste stad van Nederland, hè? Breda nu. We zijn vandaag bij het Houken, bij een van de openluchtconcerten die deze week plaatsvinden. En vandaag speelt hier Blauwgas. We maken verder op mijn succes. Ik was trots als een vrouw. Een bruiloft vlak voor mij in het geschiet. En kijk zij verder om van boezem vrouw. Super trots dat het in een klein wijkgebouwtje met respect over het doel allemaal kan. 5 jaar geleden begonnen. Mensen, dit is niet meer weg te denken. Dit is gewoon een deel van het Houken geworden. En daar ben ik super trots op. Fantastische vrijwilligers. Zonder hen zou ik het absoluut niet gefixt kunnen hebben. Absoluut. Zo dames, en wat vinden jullie er tot nu toe van? Ja, het is wel leuk hier. Wij komen hier, wij lopen altijd en dan komen we hier even een pilsje pakken en naar de muziek luisteren. Dus jullie zijn al wel vaak geweest? Ja. En wat vinden jullie van de verschillende bands die er zijn, qua genre? Verrassend. We staan de hele tijd te verzinnen wat het originele nummer is. We komen er even 2 op, dus we passen best goed bij de grijze golf hier. Jullie komen hier uit de buurt? Ja. En wij komen gewoon spontaan aan. Ik wist dat het dinsdagavond was. We hebben net met z'n drietjes lekker geweest eten en wilden eigenlijk nog de koeien gaan. Maar toen zagen we dit gebeuren. Dacht veel leuker. Jullie doen altijd het geluid regelen? Ja, bijna in de zomer, zeg maar, op elke dinsdag, dan doen we het meestal samen, ja. Is een goede combinatie tussen jullie twee? Ja, ik heb het wel hem geleerd. Gesmeerd. Ja, loop gesmeerd, joh. Wat vindt u nou van de verschillendheid van de muziek? De ene keer is het een jazzband, de andere keer... Dat vind ik juist het leuke van het hele verhaal. Alles is dan brampetampen en dit is gewoon van alles wat. Die, al die herrie van die overtollige drums en vullen het allemaal in. Lekker luistermuziek soms. Ook leuke rock-roll muziek, net als dit vanavond ook weer Nederlandstalig. Nou, heerlijk toch? Ja, ik vind eigenlijk alle muziek leuk, maar dit, dat is dit wel... Dit steekt er wel bovenaan. Ja, zeker. Ja, leuk, mooi dat initiatief. Na zo'n mooie warme dag. Je hoeft niet naar het buitenland, hè? Nee, ik kan gewoon in Nederland blijven. Gewoon in Breda blijven. En iedereen moet eigenlijk naar Breda komen, dat is de mooiste stad van Nederland, hè? Ik laat meestal mijn muzikale hart spreken. Ik heb nog nooit bluegrass muziek hier gehad. Ik heb 2 jaar contact gehad met Thomas Seesters van deze fantastische formatie. En die heeft gezegd van nou, nu is het zover, zo niet. Nou kunnen we, dan boek je ze meteen. Big bands zijn hier al geweest, singer-songwriters, bands met puur eigen werk. Echt eigen composities en ook hele goede coverbands, dus we mogen niet klagen. Nou ja, elke gelegenheid om mensen blij te maken met muziek is een mooie. En dit is er een. Mensen doen lekker mee, klappen mee en ik zie blije gezichten. Dus. Ze blijven ook allemaal zitten, dat is ook een goed teken. Niemand loopt weg, dat is scheelt. Ook mooi. Ja. Ja, zeker. Jullie spelen best wel allemaal Nederlandstalig, dat is sowieso heel mooi. De nummers, het zijn allemaal bekende nummers, maar met een andere tekst. Hebben jullie die zelf geschreven? Of? Ja. We schrijven de teksten zelf. We kiezen nummers uit die aanvullend zijn op wat we hebben. En soms komt iemand met een nummer wat niemand kent, maar wat we zelf geweldig vinden. En dan gaan we daar een tekst op maken. Is het nou lastig om een tekst te maken op een bestaand liedje? Ik denk dat het makkelijker is om een tekst te maken op een bestaand liedje, omdat je dan die melodie al in je hoofd hebt. En ook, kijk, soms blijf je heel dicht bij de oorspronkelijke tekst. En soms ga je er heel ver vanaf. Hangt een beetje van de melodie af en van wat we al hebben. Maar ik denk dat het makkelijker is om een tekst te maken op een bestaande melodie dan ook nog de melodie erbij te maken. Eten, niks zo lekker, niks zo gezond als zo'n gerijpte van de volle grond. Verzorg ze goed nadat ze zijn geplant. Pluk ze vers, eet ze uit de hand. Meng ze door de sla, doe ze in de saus. De blozende tomaat verdient staand applaus. Eigen tomaten. Breda nu.